Het zwembad daar is al geweldig, maar wij zijn ook naar Plopsaland geweest. En dat zit er vlakbij, dus al je keur in de waan. Prachtig, mooi, maar ja, wie mij persoonlijk te hiet. Nou, dat hier net, maar ik en de band ben heel veel ziek. Kotsmisselijk, Ildo had nog alles onderkwaren. Ik hier daar een heel soort vlocht, alleen nog mijn camera ging daar stikken. Dus... Hey, goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet werd een top 5 van chits. En deze keer een top 5 van de leukste vakanties die wij, zolang wij vloggen, al hebben wat dienen hadden. Dus mijn top 5 vakanties van chits. Op nummer 5. Op nummer 5 staat Centerparks. Kwartlien binnen wij met Ilse en Tjibbe en Famke naar de Huttenheugte geweest, bij Centerparks. Nou, en alleen nog het zwembad daar is al geweldig, maar wij zijn ook naar Plopsaland geweest. En dat zit er vlakbij, dus al je keur in de waan. De hoesjes zijn al je vernaaid, dus een beetje oppimpt. Roem genoeg om mijn twee gezinnen in een hoesje, dus dat is echt wel heel gezellig. Had de band dan jongens op bed liggen, kist nog even spultjes eraan, even kletsen, dus dat is wel heel leuk. Natuurlijk de wildwaterbaan, die vond zaken echt heel geweldig. Dus ja, we heel vaak dingen. Ja, de stroomversnelling weer hartstikke leuk. Maar Plopsaland weer ik zeker de moeite waard. Want we hebben natuurlijk Famke en Ilda mij, een van 2 en een van 3. En Sake Thomas, en die is zoon. Maar voor al die 3 leeftijden is het echt hartstikke leuk. Zowel voor jongere band als voor oudere band is het heel erg leuk. Wel vond ik het vrij prijzig daar. Dus... als er al bent, neem even zelf wat te eten en te drinken, maar dat scheelt dan heel eind. Maar ja, de kist daar binnen, die heel nog van nu mocht het mooi waar wezen. Kist boeten echt nog van al je leuke dingen, want wij hadden tussen bij een terug nog even boeten west. Maar ja, Plopsaland wie wel echt heel leuk. Dus ja, zeker de moeite waard. Hier even wat beelden van us Huttenheugte Centerparks avontuur. Zo? Oh, maar Sjen, je bezig. Daar bezig. Koppie kraan. Krijg je dat? Ja, dat kan ze wel zeker. Zie je boven, kan ik nog zaken? Ja. Nou, te gek toch? Ja, dus dat is die op mijn nummer 5. En dan op nummer 4. Op nummer 4 ga ik staan Kroatië. Wij zijn al een zomervakantie naar Kroatië geweest. En waarom staat je op nummer 4, denk je? Het was echt prachtig, mooi, maar ja, het was mij persoonlijk te hiet. Maar ik vind het een gauw te hiet. Dus van mensen die het echt van hitte houden, staat er misschien wel heger aan in de lijst. We zitten op een heel mooi park. Wij hebben een mooie bungalow tent. Daar zit echt van alles op en aan. Alleen nog geen wc en douche, dus dan moest het naar de wc hakken. Maar ze is heel dichtbij, op de camping zelf, ze is heel dichtbij het strand. Er weer nog een soort boetenzwembad, maar dan wel vlakbij het strand. Tentjes. Ja, ze kijken net op het ding, watergoed plakken voor de band. Dus het wie echt heel leuk. Alles op het park wie al mooi, die koest die wel een weekend vernuiveren. En in de buurt wie echt nog al die leuke dingen. We gaan naar een borkerij west, die het grieten teelde. We gaan naar een western plakje west, daar gaan ze alweer lekker eten en helemaal in die sfeer. Dus we zijn nog naar een havenstadje west. En we gaan een bootreisje doen om dolfijn te zien.
Nou, dat hier net, maar ik en de band ben heel deel ziek. Kotsmisselijk, Ildo had nog alles onderkwaren. Maar Jelke vond het wel heel mooi. Dus als er oer boorden kist, dan was het waan. Als dat net zo goed oer kist, zoek het net aan. Dit wie voor u is toch echt wel de laatste keer als wij dat dien gaan. Maar ja, Kroatië zelf heel mooi. Zeker de moeite waard. Maar ja, wat mij onbelangrijk is wel wat te heet. Maar misschien was het dan in een orenperiode gaan. Maar in onder oren vlag 378 kist zien dat wij in Kroatië zijn. Check maar even. Dit is uw glamping tent. Oh, wat is je? Oh, wat cool. Oh, shit. Een tafelstoel en een kast en een keukentje. Oh, maar er ligt even een bennenbedje, had ik. Oh, yes. Oh, hier. Oh, shit, dat zit hier al. Oh. Oh, wat lief. Oh, machtig, ja. Shit, maar shit. Ik wil eerst naar bed. Shit, man. Wauw, Ildo. Super mooi. Ik wil eerst naar boven. Ik wil eerst sliepen. Ja, dat maakt zelf Doe maar eens kiezen, als twee keus. En wat ik dus het mooiste voel. Dit oplaadbare ding. Echt zo mooi vind ik dit. Ik wil jou zo graag een keer op en ik ken het eindelijk een keer. Super mooi, toch? Nou, ziet er leuk uit, dacht ik, hè? Een hele coole tent, zou je hem zeggen. En de band vond het echt machtig om daarin te kamperen en om daar te wijzen op het park. Dus zakenkoers best wel gaan litten, dus die koeren mooi zelf heen. We hadden het geluk dat natuurlijk Herman en Dirkje direct weer bij de band en afvinden die. Dus konden ze mooi maken op watje en ouwe horen. Dus dat weer wel heel leuk. Dus om bij meerdere gezinnen heen is wel heel leuk, denk ik. Dan vernuiveren de band haar echt wat meer. Nou ja, ik zei dus vlag 378, maar we gaan meer vlogs te maken. Dus rondom die vlog zitten nog wel meer vlogs. Dus allemaal nog meer van het parkje willen checken even. En dan op nummer 3. Op nummer 3 had ik het scootje. Wij zijn dit hier met de band, of nou ja, Aron hier, met de band op het scootje geweest van de Heid van Jelke. En dat was echt heel gezellig. Rolf Jan kwam nog even gezellig deel. Check maar even vlag 390 en vlag 391. Zie hoe leuk dat wij het gewoon hebben op het scootje. Let eens even zien. We hebben hier al even beide opmaken. Dan kun je het even zien wat lekker light. Oh, hier is het donker. Wij die in de We hebben wel lichtjes. We moeten even de lichtjes omdraaien. Tje. Kun je het gewoon omdraaien? Dat weet ik nog wel. Tje. Is het een beetje hut? Daar is ook licht. Maar ik vind dit dus wel schattig, toch? Tje, zo zit hier wel in. Ja joh, makkelijk. Zit dan ook eruit? Ik dacht dat Tje, zaken in bed hier hierop maken. Die. Ja. Ik dacht, ik is toe daar. En dan letten we dit lampje hier mooi. En de dwarkjes het weer. Die is hier nog lang. Oh, stond ze de hol ook al. Oh, hoe vaak hebben we zo'n stand zaken? Nog een keer. 3, 2, 1, go. Tje, de baan. Is het? God? Een beetje hier blijven elke Rolf Jan aan, hè? God. Heel? Oh nee. Nou, zet hem op. 3, 2, 1, go. Fris, hè? Nou, is net te gek. En vooral die mansjes, wat daar die hun vernuiveren, joh. Lekker roeien in het bootje en sliepen in het varonder. Ja, die vonden het echt te gek. We gaan echt heel veel willen gewoon en dat gewoon in uw mooie, prachtige Friesland. Daar viel ik me het meeste thuis. En ja, best wel wat waarsafhankelijk. Maar zolang het te droeg is, vernuiveren wij ons altijd heel best op de boot. En in die Rijn, ach, dan kun je eens lekker binnen zitten en spultje. Want van die hindert dat niks. Maar best wel wat waarsafhankelijk, maar voor de rest, wat is Friesland mooi. En dan op nummer 2. Op nummer 2 ga ik Gran Canaria staan. Dus hij met me in 40 jaar trouwd en nam dus mij naar Gran Canaria. Hoe mooi is dat? Dus hele familie in mij, de bandjes mij. Ja, het was echt schitterend. Wat hebben wij genoten en wat hebben we... Ja, het was echt heel relaxed. Ik ben echt aan rest kwam. Ook omdat het natuurlijk maar meerdere is. Dus die bandjes, die vernuiveren hun wel. Kun je lekker zitten en we zitten dicht bij elkaar. Het was echt heel geweldig leuk. Je kunt al zien dat wij er in het vliegtuig heen gaan met de bandjes. Hartstikke mooi. In vlog 233, just even hoe het park eruit ziet. Check maar even. Oh. Ja, slecht. Nou, leuk. Heel leuk. Ja, dat is een lightje weer leuk. Nou ja, en hier is het hoesje van Ilse nu. Hallo. Hey, hier. Oh, ze ben correct uit het zwembad. Hi, Lois. Ik ben helemaal weird. Die staat die armen die hoe de kop. Boven op
even hollen. Ja. Oepsie. Echt een superleuke vakantie hebben we gewoon. Ik hier daar een heel soort vlog. Alleen nog mijn camera ga je daar stikken. Dus rondom vlog 233 ben nog een aantal vlogs van Gran Canaria. Ik een vlog met al je foto's, omdat het vloggen weer was wat misleren. Dus hij kan een vlog maken met al je leuke foto's en video's van de telefoons van mij en van de oren niet mij weer. Dus ik zou zeggen, check maar even rondom vlog 233 van uw avonturen in Gran Canaria. En ja jongens, dan op nummer 1. Op nummer 1 heb ik dat wel de bootvakantie in Friesland. Dus hij met haar een skitter in de boot. En wij hadden geluk dat we die mei gaan maaien. En Jelke en ik ben beide opgegroeid met vakanties op de boot. Vroeger gingen wij neer naar het Boetenlo, maar altijd met de boot in Friesland. Zowel Jelke met zijn ouders als ik met mijn ouders. En wij vinden dat beide dus echt skitterend. En us ben ik. Je kunt zien in vlog 100 trekje hoe leuk wij het hebben op de boot. Zie je, we krijgen wel nog bij hem aan het sturen. Ja, ik wil wel. Net echt? Hier komen. Nee, net echt onder de knopjes in het stuur komen. Dan gaan we door de kant. Saberen. Tja, ik ben met de kapitein. Goed zo. Lekker, lekker. Ja, wij zijn echt een bootjemees. Wij houden ervan om te varen in en om Friesland. Jenne Wout starten we altijd de leidt boot en dat is al prachtig. Hoe is het eindelijk in te varen om het heel leuk te hebben. Dus we gaan ook wel eens een dij naar de boot en dan hoe is het in te varen, want de ben van nu weer hun wel kunnen zwemmen. Kun je gewoon lekker op de boot en een bakje koffie eraan. Dus dat is al heel leuk. Nou ja, dit ben natuurlijk al je vakanties op voort, maar hoe is het net altijd voort om het leuk te hebben? Want wij vinden het echt heerlijk altijd vakantie is om gewoon lekker thuis. Een beetje ompielen in het huis, de bamboeten in het zwembadje of op een trampoline of een hut bouwen. Het hoeft net 4 voort of duur te wezen. Gewoon lekker thuis met de band vind ik echt prachtig. En dan kom je ook echt ter rust. Want op vakantie mag je natuurlijk wel altijd tassen inpakken. En wat met maaien, wat met net maaien. En vooral met zo'n liedsen. Ja, dan moet er van alles maar een bennewijn en pampers. En als het een hele uur is, dat vind ik persoonlijk altijd best wel kak. Ik hou net zo van het inpakken. Ik ken dat echt net zo goed. Ik neem altijd 4 volle mij. Dus wat dat betreft gewoon in de vakantie lekker thuis en niet hoeven. Maar gewoon lekker rustig om beginnen en zien wat de dij brengt. Dat vind ik echt heerlijk. Nou, dit wie mijn top 5 van vakanties van de aanronde 2 jaar. Laat me even weten. Wat voor vakanties ben je favoriet? Laat het me hieronder weten. Hey, ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill te downloaden van je tablet of telefoon. Hey, en naar je chitsvlog. Hey hoi!